Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De extra schrijft vandaag over een opmerkelijke zaak die gisteren naar voren kwam in de rechtbank op Curaçao. Een hoofdagent bekende daar dat in oktober vorig jaar hij 15.000 gulden zou hebben geleend van geld dat in beslag was genomen tijdens een onderzoek naar diefstal. Het geld was gestolen van de eigenaar van Kennedy Ski Lodge, die later naar de politie kwam om het geld weer in ontvangst te nemen. Daar bleek de agent het geld echter te hebben geleend. Hij beloofde de ondernemer het geld de komende tijd in beetjes terug te betalen. De agent heeft sinds die tijd echter geen enkele aanbetaling gedaan. De politie heeft aangegeven stappen te gaan ondernemen tegen deze man. De kustwacht kreeg gisteravond rond 7 uur een melding binnen van de boot Phoenix. Het vaartuig was in de buurt van Klein Curaçao en had problemen met een verhitte motor. Het patrouillevliegtuig van de kustwacht kon kort daarop melden dat het vaartuig op de rotsen was gelopen en dat de 3 opvarenden aan wal waren geklommen. Een van de opvarenden had zijn been gebroken. Personeel van Citro heeft de persoon ter plekke behandeld en is daarna richting Caracas Bay naar hun boothuis gevaren, waar een ambulance al klaar stond om de gewonden over te nemen. De 2 andere opvarenden zijn met de Metal Shark naar het kustwachtsteunpunt te Parera gebracht. Ora boca trem automaticamente bota em roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre e safet. É tem roupa e fibra. É tá do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para bo healthy lifestyle. De politie kreeg gisteravond een melding binnen van een schietpartij bij een huis in de wijk nabij Vetter. Daar aangekomen kreeg de politie te horen dat er een auto voor de deur meerdere keren had geschoten op het huis. Er waren kogelgaten in de muren, er waren 2 auto's geraakt door kogels en een hond is gewond geraakt. De politie onderzoekt de zaak. Volgens een enquête die is gehouden door 4 lokale homo- en mensenrechtenorganisaties is er onder politieke partijen op Curaçao meer animo voor het invoeren van een homohuwelijk. 5 partijen die op 19 maart meedoen aan de komende parlementsverkiezingen zijn voorstander van invoering van het homohuwelijk. 4 jaar geleden was er bij geen enkele politieke partij animo om het burgerlijk huwelijk open te stellen voor paren van hetzelfde geslacht. Bij de verkiezingen van 19 maart zijn volgens de enquête dus 5 partijen voor en geven nog eens 4 partijen aan bereid te zijn een alternatief te zoeken voor het homohuwelijk in de vorm van een geregistreerd partnerschap. Er zijn in totaal 6 partijen die het huwelijk niet open willen stellen voor mensen van hetzelfde geslacht. Tijdens de controle is gisteravond Madeiro Ocean Club gesloten voor de komende 3 dagen. Ook heeft de club bij Pabor Quibra een procesverbaal gekregen. Toen de controleurs van MEO samen met de politie kwamen kijken of de uitgaansgelegenheid zich wel aan de coronamaatregelen hield, troffen ze zo'n 300 mensen aan die relatief dicht op elkaar stonden. Er werd geen sociale afstand gehouden en er werden geen mondkapjes gedragen. Daarop is besloten de tent te sluiten voorlopig. Op Aruba heeft het crisisteam dat zich bezighoudt met de bestrijding van corona bepaald dat bij begrafenissen van personen die zijn overleden aan corona er geen sprake kan zijn van een open kist. Die maatregel is in lijn met de richtlijnen van de Wereldgezondheidsorganisatie.
Zoals bekend zijn er op Aruba 74 personen overleden aan corona sinds het begin van de uitbraak in maart vorig jaar. Men wil er alles aan doen om te voorkomen dat er niet meer mensen besmet raken. Tweede Kamerleden van de partijen PvdA en CDA in Nederland hebben vragen gesteld aan minister Cora van Nieuwenhuizen van Infrastructuur en Waterstaat. Zij heeft namelijk onlangs niet toegestaan dat er op Bonaire opnames worden gemaakt voor een video met een drone. Volgens de Kamerleden is het ongehoord omdat Van Nieuwenhuizen de regels veel te strikt heeft gehouden. De promovideo zou worden opgenomen voor de Nederlandse inzending van het Eurosongfestival. De bedoeling was om op die manier meer mensen te laten zien hoe mooi Bonaire is. De ploeg die de opnames moest maken is nu uitgeweken naar Curaçao en dadelijk krijgen dus 200 miljoen kijkers van het Eurosongfestival beelden van Curaçao te zien in plaats van Bonaire. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.